Are you ready? Een beroppenfeest in sporthal De Doelstien in Dokkum. Zo'n 800 leerlingen van VMBO en praktiekskwallen komen in de kunde met verskate beroppen. En de meesten die het werk doggen. Dus ben kun je kennis maken met de mensen die hier in de zaal binnen. Die ben hier van 4 sectoren. We hebben hier handel en economie, natuur en grien, zorgen en maatschappij. En daarachter hebben we nog techniek. Er zijn alle beroepen in die 4 sectoren en ben kun je kennis maken met die mensen. Nanne Pieter de Boer uit klas 3 had in het varen al een beroep in gedachten, namelijk handhaving. Nou, vanavond ook toch televisieprogramma's. Op de televisie ga ik per beroep moeten politiestationen programma, dus ik dacht dat is kijk wat voor mij. Dus ik ben hier voort naar Tagang als eerste. Dus ik kan nu mijn stage weer in mij. En denk je echt dat dat in toekomst is? Hoe was het hier gevoel? Ik denk wel dat het best kan, maar er zijn altijd nog leukere dingen. Dus daar maak ik nog even een zin, maar de keuze is net definitief. Het tal leerjitters in opleiding groeit, dat blijkt uit recente cijfers. In uw regio is Liekwols nog een soort verlet. De aanwas is vrij licht. En wij willen ook graag de jeugd enthousiast maken voor het beroep. En hopen dat er wat meer aanwas komt. En lukt dat een beetje? Ja, de eerste ronde weer een beetje minimaal. En we gaan nu de tweede ronde. En dan komen tamperen de jonge jongens op zo. Het is natuurlijk een heel productief voor deze categorie. Maar we moeten ergens beginnen. Hun ziet je loodgieters, liekt het die dat ook wel wat? Nou, net echt. Ik ben er net echt van. Ik kan meer van de elektriciteit, de meterkast en de socket erop. Dus loodgieter wordt hem dus net? Nee, dat wordt hem niet. Nee. Als de band enthousiast binnen, kunnen ze haar aanmelden om mee te rennen in het beroep. En de doedag is een maand of een middags bij het bedrijf. En dan gaan ze ervaren wat het beroep inhoudt. Dus ze gaan echt het werk doen wat het beroep betjut. En dan gaan ze zien, past dat me? En wil ik daar verder van leren? Of wil ik daar misschien stage rennen? Of wil ik misschien later nog een keer weer omkomen omdat ik die mensen nou ken?